De Heer zal bij u zijn, de Heer zal u bewaren. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd zei Jezus tegen zijn leerlingen: denk niet dat ik gekomen ben om wet of profeten op te heffen. Ik ben niet gekomen om op te heffen, maar om de vervulling te brengen. Want voorwaar, ik zeg u, als uw gerechtigheid die van schriftgeleerden en fariseeën niet ver overtreft, zult ge zeker niet binnengaan in het rijk der hemelen. Ge hebt gehoord dat tot onze voorouders is gezegd: ge zult niet doden. Wie doodt zal strafbaar zijn voor het gerecht. Maar ik zeg u, al wie vertoornd is op zijn broeder, zal strafbaar zijn voor het gerecht. En ge hebt gehoord dat er gezegd is: ge zult geen echtbreuk plegen. Maar ik zeg u, al wie naar een vrouw kijkt om haar te begeren, heeft in zijn hart al echtbreuk met haar gepleegd. Eveneens hebt ge gehoord dat door onze voorouders gezegd is: ge zult geen valse eed doen, maar ge zult voor de Heer uw ede houden. Ik zeg u, in het geheel niet te zweren. Uw ja moet ja zijn en uw nee, nee. En wat daar nog bij komt, dat is uit de boze. Woord van de Heer. Beste mensen, toen onze nieuwe paus Franciscus aantrad, was het eerste waarop de journalistiek hem heeft gewogen: hoe gaat hij om met de regels, de wetten en de voorschriften van de kerk? Wat betreft de grote ethische standpunten zeiden ze gelijk dat hij geen ander standpunt had dan zijn voorgangers. Maar de paus zelf doorbrak dit redeneren door een zeer hartelijk en zeer menselijk buonasera, goeie avond. En toen ineens wisten de journalisten het niet meer. Hij is heel gewoon eenvoudig, menselijk. En dan toch nog vasthouden aan die grote ethische standpunten. Er zijn nogal wat rare opvattingen over de wetten en de regels in de kerk. Aan de ene kant heb je mensen die vinden dat alle regels als het ware heilig zijn en dus naar de letter moeten worden onderhouden. Je ziet het dan bijvoorbeeld bij hen die bepaalde liturgische opvattingen hebben. En dan gaat het dan over wel of geen bloemetje op het altaar. En aan de andere kant heb je mensen die al dat geregel als hinderlijk ervaren. En die het op zijn minst allemaal ouderwets vinden. De wetjesmensen lijken vandaag door Jezus in het gelijk gesteld te worden. Want hij zegt: denk niet dat ik gekomen ben om de wet en de profeten af te schaffen. Het is echter één probleem, en dat is in deze context het woord de wet. In onze oren heeft de wet een juridische klank. Spelregels waaraan iedereen zich te houden heeft op straffen van. Dat is een heel misleidende vertaling van het Joodse woord de Torah. Jezus zegt dat hij niet gekomen is om de Torah af te schaffen. De Torah verwijst naar de eerste 5 boeken van de Bijbel en betekent niet wet zoals wij dat verstaan, maar eerder een soort leefinstructie. Een bepaalde visie op alles wat leeft en is. In de Torah vindt de gelovige Jood aanwijzingen hoe God wenst dat mensen nu met God en met hun medemensen omgaan. Eigenlijk een wegwijzer ten leven. En Jezus zegt: ik ben niet gekomen om die wegwijzer, die levensvisie, die leefwijzer af te schaffen. Maar wel om die te voltooien en een nieuwe invulling te geven. En hij geeft meteen heel duidelijke voorbeelden. Jullie kennen het gebod uit de leefwijzer. U zult niet doden. Dat impliceert, zegt Jezus, meer dan alleen maar een wettelijk verbod op moord en doodslag. Je mag je medemens ook niet doodzwijgen. Je mag hem ook niet kapot maken met je geroddel. Geen juridische wet die dat kan bestraffen, maar God roept je daarvoor wel ter verantwoording. En als het tussen jou en je broeder toch scheef zit, loop dan niet naar de kerk, maar naar je broeder en verzoen je met hem. Daarna ben je weer welkom bij God. U zult geen echtbreuk plegen, zegt Jezus. Trouw en ontrouw is niet alleen een kwestie van in het juiste of in het verkeerde bed belanden. Met je blikken, in je fantasie of anderszins een medemens tot lustobject reduceren. En of dat nou je partner is of iemand anders, dan doe je geen recht aan wat God voor ogen stond toen hij de mens schiep naar zijn beeld. Het gaat om Gods levensvisie,
Gods levenswijzer, dat is er een van respect voor elkaar, welwillendheid jegens de anderen. De schriftgeleerden en de farizeeën maakten in Jezus' tijd die Torah tot een wetboek, een juridisch wetboek. Ze vergaten dat het een leefwijzer en een levensvisie van God is. Ze maken Gods levensregels tot een letterlijk na te leven wetstekst, waarvan zij zelf de interpretatie maken. Ja, dan kun je wel eens uitkomen bij net het tegenovergestelde van wat die leefwijzer van God beoogt. En dan doe je God onrecht. Daarom zegt hij tegen de wetgeleerden van zijn tijd: als jullie gerechtigheid niet meer is dan het letterlijk naleven van de Torah, als je daarbij vergeet dat het gaat om een levensweg die God ons wijst, om een richtsnoer voor je leven, om een manier van leven, dan doe je God en mensen tekort. Denk niet dat je daarmee de deur naar Gods koninkrijk openzet. En ook nu zegt Jezus het tegen ons: kijk toch waar het echt om gaat. Kijk verder dan de letter van de wetten. Kijk naar de weg ten leven die je gewezen wordt. Die weg naar een samenleving waarin mensen elkaar respecteren en elkaar leefruimte geven in een geest van welwillendheid. Dat is de enige weg die leidt naar dat koninkrijk van God. Als realiteit voor het dagelijkse leven, hier en nu. Een weg misschien voor jullie van vallen en opstaan. Maar een weg die voert naar het leven. Voor u ligt de weg naar het leven of de dood. U mag zelf kiezen. Amen.